Ook dit jaar deed de shoot weer 3 lang aan en leggen voor een totaal zo'n 555 kilometer over de regionale waterweg af. De mondig bezoeken voor traditioneel Iers Oranjehof in hele baan, hoe de Corcouvé de lui trakteert op een paar gezellige liedjes met zijn kwetsbuur. Daarna varen we naar Sumperveld voor de eerste officiële ontvang op het gemeentehuis. Kunt u nog een beetje Nederlands praten? Met als vriend van de Kemelaars uit Maastricht eten voor het avondse hapje in de stadsbrouwerie de Maastrichter Malteser in Wiek. Om daarna de officiële avondprogramma te beëindigen in het Knoevelement. Een speciale vastelavondzitting voor alle grote vastelavondsvereinen van Limburg. Met optredens van de vastelavondskampioenen van dit jaar. Op dinsdagmorgen werden we ontvangen door de kinderen van de Jan Rozier basisschool en de Inder Engelse Hof basisschool uit Loneke. Zij stond er dan immer ganz vriendelijk op te wachten, of het nu regent of snijdt, wijd of de zon heerlijk schijnt. 2 weken vuurder toch bezoeken een paar schuttemannen met schut die 2 scholen. Vandeleer Roy Joorse leert de kinderen van groep 3 en verder het een en ander over de geschichte van de schut. Maar vroeg ze ook of Inge misschien een idee had hoe de vastelavond ontstaan is. In Mesopotamië. Wie weet waar Mesopotamië ligt? In Australië? Nee. Is daar een bosbrand? Ja. Dat kan eigenlijk helemaal geen bosbrand zijn, want er is helemaal geen bos. Mesopotamië ligt namelijk daar waar nu Irak is. Maar we komen natuurlijk op meer plaatsen. En daarom nu een kort overzicht van alle aanlegplaatsen van de 70ste tocht. Nadat we aan de kinderen van Loneke nog snuts en keuksgeshand uitgedeeld, waren we naar Voelender. Voor de 5e keer alweer hingeree werden we door ontvangen door een richtige kerkruitje heel en neer met burgemeester van Voelender, Wil Hoebe. Daarna is het terug naar echt zusteren. Voor een snel bezoek aan de Getenclub Iris 2 en aan de plaats, waar burgemeester Jos Hessels ons opving. Tegen het eind van de middag komen we daar in Beek, om tegen de avond in Sint-Truijen het met de plaatselijke stadscarnavalsvereniging Orde van de Commandeur nog een stundje gezellig te maken. Zolang dat wij in Sint-Truiden de mensen van Heerlen kunnen tonen hoe wij hier carnaval vieren. Woensdagmorgen is het vroeg opstaan en snel richting Parkstad. U steunt verzorgingstehuis ter Eik en Vierenschat op het programma. Daarna doen voor speciaal basisschool De Griffel en Stichting Gehandicaptenzorg Limburg aan. Halverwege de middag komen we daar aan in Meisje, om nog een klein steuntje door te reizen naar de geboorteplaats van de shoot, Cornelie Münster, net over de grens bij Orke. Samen met de origineel Münsterjongen vieren we door tijdens de Captainsavond waar het ontstaan van ons leefblauw shoot. Dit jaar alweer 887 jaar geleden. Donderdag gaat het naar de Grundschule van Cornelie Münster en naar het Raadhuis van Orke, waar oberburgemeester Marcel Philippe ons ontving. Het smiddags komen we aan in Vols, om na een paar stundjes via Gulpe Witte en de Brandsenwielder officieel ontvangen te worden in Maastricht. Slapen doen voor deze avond in Valkenberg. Vrijdag is de laatste dag van de 70ste tocht. Na de ontbijt in het gemeentehuis van Valkenberg waren we via Beekdalen, Brunsum, Landgraaf, Oosvring van de Koetsje Gruuskes en Geten van de Groenstraat en Kerkroa tegen hoofdtien een stampenvol Pankraatsplei op. Maar zo bieden ze het nog niet. De komende 3 dagen zijn we nog lekker onderweg door het Narreland. Ad, naar de Goniam.